Trainersvisie nummer 13, schat ik ongeveer. En naast mij Willem Leushuis. Ik ontmoet je nu voor het eerst en ik ben heel erg benieuwd hoe het gaat. Het beantwoorden van mijn lichte kritische vragen, maar soms ook wel vragen die, waarmee we hopelijk de diepte kunnen ingaan. Willem. Ik word bang voor jou. Ja, bang hè, echt waar. Ja, we zijn allebei gymnastiekers, dus we weten waar we het over hebben. Sport is in het algemeen natuurlijk hartstikke mooi. Wat heb je afgelopen zaterdag gedaan? Schaatsen gekeken of ben je met het vliegtuig naar Eelde gegaan om jong FC Groningen tegen Huizen te bekijken? Nee, ik had het geluk dat die wedstrijd op tv was. Dus ik heb heerlijk bij mij op de bank liggen kijken en liggen genieten van Huizen. Want die speelden een fantastische wedstrijd. En die staan volgens mij te laag voor wat ze lieten zien zaterdag. Ja, speelden ze echt goed? Ja, Jong Groningen had geen kans. Tjonge, en Jong FC Groningen heeft echt een hele leuke ploeg. Maar je bent er aardig wijs uitgekomen. Ja, zeker. Ja. In ieder geval dat we ze niet moeten onderschatten. Dat is een ding wat zeker is. Dat is een ding dat zeker is. Maar dat is denk ik aan jou wel besteed om de spelers zodanig voor te bereiden dat ze ze niet onderschatten. Want ik heb vanuit Zuid-Afrika, waar ik met vakantie was, natuurlijk wel eventjes gekeken naar jouw meningen. En ik denk dat je de spelers wel redelijk scherp gaat krijgen die kant op. Bevalt het je tot nog toe? Ja, tuurlijk. Het is een soort van ontdekkingsreis. Maar die heb ik al heel vaak gemaakt, die ontdekkingsreizen. En het is weer een volgende. En dat is hartstikke interessant. En leuk. Leuke uitdaging. Ja, ben je wel vaker ook interim geweest? Nee, dat nog nooit. Jawel, bij Hoek trouwens. Bij Hoek. Ja? Hoe heet die nou? Eens kijken, die Nederlandse international die bij Anderlecht speelde. Wim Hofkes opgevolgd. Ja. Tussentijds. Die zaten toen ook in de hoek waar de klappen vielen. Ja, en daar heb ik ze uitgehaald. Heb je ze daar ook uitgehaald? Dus je hebt wel goede ervaringen daarin. Ja, dat was een goede ervaring. Goed zo. Maar je vindt het leuk om een groep die toch ja, een beetje mat aan het worden was, om die weer hartstikke scherp te krijgen? Nou ja, ik praat altijd over intrinsieke motivatie. De spelers moeten scherp worden van zichzelf. En ik kan wel aan het plafond gaan hangen, maar daar was ze niet scherp van. Zij zullen dat zelf moeten doen en ik moet de middelen aanreiken om hun dan een betere prestatie te laten leveren. En daar zijn we volop mee bezig. Maar je hebt daar wel trucs voor om ze, want je hebt het over intrinsieke motivatie, maar dat moet aangewakkerd worden en dat moet jij dan doen als leider. Nou ja, heel belangrijk is dat je ze, wat ik zeg, middelen meegeeft. Een goed tactisch plan en een goede fysieke conditie. En dan inderdaad ook een stuk mentaliteit om uit te voeren wat ze nodig hebben om een wedstrijd te winnen. En daar heb ik wel ervaring mee. En op zich, ik heb wel het idee dat het lukt. Heb jij één duidelijke visie over voetbal? Hoe je een ploeg moet voorbereiden, hoe je een ploeg tot winnaar moet maken? Ja, het is heel complex geworden, het voetbal natuurlijk. Maar ik denk dat als je als speler individueel je omgeving kunt inspireren, dat je dan al heel eind op weg bent. Precies. En daarmee geef je dus inderdaad die middelen om ze om elkaar een beetje ja, zeg maar gek te maken, even plat gezegd. Nou ja, het is heel belangrijk dat de trainer geen nonsens uitslaat. Als een trainer met een verantwoord concept komt en wat ik zeg, ze goede middelen geeft om wedstrijden te winnen. En je bent geloofwaardig, dat is belangrijk. En je doet de doelstellingen die je stelt, dat die haalbaar zijn. Dat is ook ontzettend belangrijk. Dan kun je een heel eind komen. Zaterdag wordt wel een belangrijk potje, hè? Ook wat punten betreft. Ja, maar volgens mij zit EVS in een situatie dat elke wedstrijd belangrijk is. En we kijken van week naar week. En het zal zaterdag niet makkelijk worden, wat ik zo gezien heb in Groningen. Maar ik denk dat we van iedereen kunnen winnen. We kunnen ook van iedereen verliezen. En we kunnen ook van onszelf verliezen. Precies. We wensen je in ieder geval namens DVS TV ongelooflijk veel succes zaterdag. Ik hou het kort, want ik weet dat je daarvan houdt. Kort maar krachtig, prima. Oké, hartstikke goed. Veel succes, Willem. Dankjewel.